Hallo daar! Vee en ik wensen jullie een hele fijne kerst. Ja, en natuurlijk een heel goed 2023. Doei doei! Dag. Dag, hallo. Zo, wat een koud. Die staat hard. Nee, hè? Nee, precies. Hij doet het niet hoor. Oh jee, ik schrok ervan. Ja, sorry hoor, ik vee in de opleiding. Het is toch lastig. Ik ga het nog een keer proberen, daar gaan we. Fiebelen, fobbelen, vee! Ja, weer die donder, ik begrijp het gewoon niet. Ik heb zo hard gestudeerd, ik schrik me iedere keer het apentuur, echt waar. Wacht, ik ga het nog een keer proberen. Rustig blijven, nog een keer doen. Gewoon de rust bewaren. Fiebelen, fobbelen, vee! Misschien als ik de spreuk gewoon denk in mijn hoofd. Misschien werkt dat wel beter. Gaan we proberen. Oh nee. Nee, dat is natuurlijk lente. Die heb ik ook niet nodig. Maar ik ga hier maar even naar binnen. Zo. Ja. Ik kan het dus allemaal, hè. Echt waar. Storm, geen probleem. Donder, doe ik voor je. Bliksem? Een makkie. Donder en bliksem. Ja, lastig. Maar ook dat kan ik. Regen, hagel, een storm en zelfs een regenboog. Ja, en weet je hoe moeilijk dat is? Een regenboog toveren. Al die kleuren. Maar ik kan het echt waar allemaal. Behalve één ding. En dat is nou net de opdracht van mijn weerstentamen. Weet jullie misschien wat ik dan bedoel? Het is heel koud en het valt met van die witte vlokjes naar beneden. Sneeuw inderdaad. Sneeuw, maar echte sneeuw. Dat is nog niet zo makkelijk als dat het lijkt. Wisten jullie dat ieder sneeuwvlokje anders is? Echt waar, geen één sneeuwvlok is hetzelfde. En daarom moet ik me goed concentreren. Daar gaan we, nog een keer. Fiebelen, fobbelen, vee! Ik zie het. Maar weet je wat ik denk dat het is? Weet je wat ik denk dat het gewoon is? Ik hou helemaal niet van kou. Nee joh, ik heb het ook altijd koud. Nog zoiets. Wintersportvakantie. Sporten op vakantie? Nee joh, mij niet gezien. Ik zit veel liever lekker in de zon. Oh. Maar ja, als ik mijn tentamen niet haal, dan moet ik een hertentamen doen. En misschien word ik dan wel uit de veeacademie gezet. Oh, en dat wil ik echt niet. Nee. Oké, dit moet goed gaan. Nog een keer gaan we. Fiebelen, fobbelen, vee! Weer die donder. Ik begrijp het niet. Ik heb zo hard gestudeerd. Echt waar. Dit moet toch wel een keertje goed gaan. Ik weet dat ik dit kan, ja. Dit moet werken, dit moet slagen. Als zo'n eerste keer mislukt, komen de vragen. Als het fout gaat, korten metten. Moet ik weg, omdat ik niet zat op te letten. Zo'n eerste keer moet ik er iets van pakken of ik ben dood. En mijn examen was al met de hakken over de sloot. Dit moet werken, ja, dit moet goed gaan. Maar tot nu toe gaat het niet zoals het moet gaan. Als dit fout gaat.
veeën al voor eeuwen. Dus ik moet het toch ook kunnen laten sneeuwen. Want ik weet dat ik het kan. Ik weet dat ik het kan. De lastigheid en spijt wordt het eens tijd dat ik ontspan. Ik kijk het ene moment uit het raam, regen. Een ander moment, zonneschijn. Oeps. Een volgend moment, onweer. Ja, klopt. En weer een ander moment, hagel. Sorry. En het dondert op de haverklap. Oh, Pinocchio, ik kan er echt niets aan doen. Ja, het hele dorp wordt er een beetje moe van. Ja? Geppetto keek uit het raam en dacht, lekker weer. Dus hij wil gaan wandelen. Ja. Zet hij één stap buiten de deur. Hagel. Oh ja, het is weer examentijd. Oh, wat is dit keer de opdracht? Sneeuw. Sneeuw. En ik hou niet eens van sneeuw. Oh, ik vind sneeuw geweldig. Ja? Dansen in de sneeuw. Dansen ja? In de sneeuw? Maar wat is daar dan leuk aan, dansen? Ja. Spieren tussen al die vallende vlokjes. Dansen is sowieso heel erg leuk. Lekker op, komt-ie. Ja? Hey, dat doe je best wel goed. Doe je ook mee? Mag dat? Ja, tuurlijk. Hey. Altijd. Ik grip wat in de winter. In de zomer blaas ik op. Maar ik heb nooit een splinter. Nooit? Nee, nooit. Nooit komt mijn houten kop. En breek ik ooit een teen, kan er houtlijm overheen. Meteen er zomer aan. Maar draai je niet te vast, want dan heb ik pas last. Omdat ik zo moeilijk stil kan blijven staan. Ook al ben ik dan van hout, ik hou van dansen. Hier een schroef en daar een bout, maar hou van dansen. Heb de wereld te ontdekken, nog zoveel nieuwe plekken. Maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Oh ja, yeah! Yeah! Oh. Ik heb een idee! Ja, wat is jouw idee? Zullen wij met z'n allen gaan dansen? Ja, dan wordt ook een beetje warm. Doe jullie allemaal mee? Nee. Doe jullie ook mee? Ja? Oké. Okay. We beginnen met stappen. Stappen. Kunnen jullie dat? Ja, gewoon stappen. Stap voor stap. Heel erg goed. En dan? En dan gaan we zwaaien, heen en weer. Handen in de lucht. Heel goed zo. Wauw. En dan gaan we springen. Wie laat maar zien hoe hoog je kan springen. Wie kan zo hoog springen? Ja, wauw. Goed zo. En dan? En als laatste gaan we draaien. Heb jij het mee? Ik heb het. Goed zo. Oké, dan gaan we met stappen. Stappen. Ik stap. Stap maar mee. Goed zo. Ik spier op een meisje dat ik in mijn hoofd verzond. Springen. Ik spring. Goed zo. Ja. Wie kan het hoogst? Ik draai.
zojuist begon. Ja, ben nog stijver dan een plank, maar hou van dansen. Blijf niet zitten op de bank, want ik wil dansen. Heb nog zoveel om te leren, nog zoveel te proberen. Maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Van dansen, dansen. Pinocchio, let op! Het sneeuwt! Zo, geslaagd, klaar! Dat is snepsneeuw, dat telt niet. Oh, ja, maar als ik mijn tentamen niet haal, dan word ik uit de V-academie gezet. Oh, vee. Ik moet me gewoon concentreren. Vee. Ja, wat was dat nou ook alweer? Iets met fiebelen, fobbelen. Vee! Je hebt denk ik eerst kou nodig. Als het te warm is, dan smelt ieder sneeuwvlokje. Hé, hey, daar zit best wel wat in. Ja. Maar ik weet niet of je dat kan, koud overen. Ja, maar zeg! Ik had voor mijn tentamen vrieskou. Een hele dikke vette 8, ja. Nou, dan is dat toch de eerste stap. Vrieskou. Goed idee, dat ga ik proberen. Oké. Nou, kom maar op. Fiebelen, fobbelen, vee! Zo. Dat was het? Dat was het. Ja, dat was het, ja. Goh, zo. Zo, het wordt al kouder. Voel je dat? Nee. Oh. Oh, oh, je ziet zelfs die adem nu. Zie je dat? Ja, ja, zie je. Overal, iedereen. Jullie hebben ook allemaal van die lekkere mutsen en sjaals. Ik ga ook denk ik even opwarmen, hoor. Oh, wat een kou. Oh. Hallo. Vee. Dit is niet goed, hoor. Vee, ik weet niet wat er aan de hand is. Maar ik kan niet dansen. De vrieskou vries ik vast, ik kan niet dansen. Kou dat schijnt bij sneeuw te horen, maar ik wist niet van tevoren dat mijn lijf bevriest en ik niet meer kan. Warme chocolademelk gedronken. Vinden jullie dat lekker, warme chocolademelk? Oh, nou, ik wel. Oké, en dan nu sneeuw. Sneeuw! Je kwekt er steeds doorheen. Oh, eindelijk rust. Oké, de vrieskou is gelukt. Nu die vlokjes nog. Hoe doen we dat met die vlokjes? Oh, Pinocchio, ideeën. Hallo. Koekoek, Pinocchio. Oké, nou dan zeg je toch lekker niets. Prima. Vlokjes, vlokjes, vlokjes. Ja, als ik een sneeuwbui maak met allemaal dezelfde vlokjes, ja, dan krijg ik alsnog een onvoldoende. Oh, en die lerares weersomstandigheden. Zo'n pieklut. Ja, liegen kan je wel, maar antwoord geven op mijn vragen niet. Hé, wat? Ja, zit je kaak vast. Ik begrijp het niet. Oh, jeetje, je bent ijskoud. Je bent hartstikke bevroren. Wacht, ik wrijf je kaken warm. Oh, daar komt ie. Ik ben hartstikke bevroren. Oh, maar zeg dat dan. Ja. Dat gaat een beetje lastig als je kaak bevroren is. Oh ja. Oh. Maar, en je neus dan? Ja, dat zit in mijn hoofd. Ik kan niet dansen. Ik kan niet dansen. En ook als ik tegen mezelf lieg, dan groeit mijn neus. Hé, hey, dus dat is best wel slim. Ja. Oh. Maar, Vee? Zou ik ooit nog kunnen dansen in de sneeuw, denk je? Ja, ik ben bang van niet, Pinocchio. Oh. Dat vind ik echt heel erg jammer. We moeten toch iets kunnen verzinnen waardoor Pinocchio nog steeds kan dansen als het vriest. Echt waar? Wat dan? Oh, vuur! Wat? Vuur? Nee, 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 n
Ik ben geslaagd voor mijn tentamen, stoffen en wol. Ja, oh, mijn boek. Ja, hier staat hij. Fiebelen, fobbelen, vee. Wat voor tentamens hebben jullie allemaal? Oeh ja, gelukt. Zo. Oh, wat een mooie sjaal. Ook nog eens een mooie groene. Zo, even kijken. Oh ja, helemaal jouw kleur. Ik zie het. Nou, je hebt me versierd. En nu? Even wachten, je warmt vanzelf weer op. Zo, ja. Ja. Hey. Zie je dat? Kijk. Oh, ik kan mijn arm weer bewegen. Ja. En 1, 2, 3. Oh, ja. Mijn armen, mijn benen doen het ook weer. Yes. Ja. Oh. Oké, we hebben vrieskou. Ja. En jij kan weer bewegen. Ja. En er is nog geen vlokje uit mijn vingers gekomen. Oh. Nee. Ja, en ik heb dus een sneeuwbui nodig met allemaal verschillende vlokjes. Oh, ik weet dat helpt. En dat is? Sneeuwliedjes. Oh, met zang en dans. Ja. Het sneeuwen. Oh, met een kussen. Natuurlijk. Ja. Met een kussen. Maar als vrouw Holland kan, dan kan ik het ook. Toevallig zit er een kussen in mijn tas. Oh, nou. Oké. Okay. Nou, dat gaan we even proberen. Hoe doet zij dat ook alweer? Zal ik het laten sneeuwen? Kom maar, schatjes. We gaan verder. Zal ik het laten sneeuwen? Zal ik het laten sneeuwen? Ho. Dat werkt niet. Je boek. Mijn boek. Ja. Mijn boek. Misschien heb je iets over het hoofd gezien. Oh, kijk je mee dan? Ja. Oké. Nee. Nee. Andere spreuk. Oh ja, hier staat het. Sneeuwvlokken zijn met o zo vele. Spreek de spreuk uit vele kelen. Uit vele kelen. Gaat het dan niet over de manier waarop je de spreuk zegt? Wat? Nou, met welke stem bedoel ik? Oh, met welke stem? Ja, ja. Oké, dat gaan we proberen. Oké. Hoog? Ja. Oké. Hoog. Fiebele vormele veel. Niks. Misschien dan toch laag. Ja. Een lage stem. Ja. Fiebele vormele veel. Weer niks.
Misschien een koele vee. Oh. Een koele spreuk. Ja. Koel in het Engels, ja, weet je wel? Dat is zo koud. En dan met een beat. Doe jij een beat? Oké, ja. Iets van poffertjes en krekkertjes, zoiets. Ja, oké. Komt. Poffertjes, krekkertjes, poffertjes, krekkertjes. Fibbelen, fobbelen, vee. Hey, mic drop. Nee, ik begrijp het niet. Ik denk dat ik het weet. En dat is? Luister. Spreek de spreuk uit vele kelen. Ja. Je moet de spreuk niet alleen uitspreken. Dat moet je met de groep doen. Oh. Uit vele kelen. Ja, daar heb je gelijk in. Oh. Iedereen moet meedoen. Hoe meer kelen, hoe beter. Ja, oké. Ik tel zo meteen tot 3. 1, 2, 3. Ja. En dan roepen we met z'n allen fiebelen, fobbelen, vee. Dus 1, 2, 3. Fiebelen, fobbelen, vee. Ja, jij weet hem. Oké, Pinocchio, ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Zijn jullie er klaar voor? Ja! Super, dan gaan we gewoon proberen. Ja. 1, 2, 3. Fiebelen, fobbelen, vee. Hey, hey, hey. Wacht even. Er viel mij iets op, Pinocchio. Ik wacht. Moet me toch van het hart. Oh. Ja, ik zag hier de gouden cirkel. Je deed super goed mee. Alles onder de 1,30 zal ik zeggen. Alles daarboven en daarachter. Toch een beetje teleurstellend. Maar weet je wat? We gaan het gewoon nog een keer doen. En dit keer moeten alle papa's en mama's en opa's en oma's en tantes en ooms. Iedereen moet meedoen. Ja. Dus we doen het gewoon nog een keer. Ja. En dit keer met z'n allen. Pinocchio, ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Zijn jullie er klaar voor? Supergoed, daar gaan we. Ja. 1, 2, 3, 4. Niks. Helemaal niks. Ja, ik dacht toch echt. Ja, ik ook. Ja. Oh, nu ga ik zo vreselijk zakken. Nu word ik nooit oppervee. Vindt dat misschien raar? Zijn mensen maar verschillen juist per mens op van elkaar? Zijn kinderen met z'n allen als eerste wolken vallen? Wordt vol enthousiasme uitgeschreeuwd. Een witte wereld komt ons heen. Op de wereld heeft gewacht. Op plezier voor Ik vind de sneeuw toch nog wel leuk. Ja. Maar weet je, Pinocchio? Ja. Ik vind dat iets verdient. Ja. Door deze geweldige hulp vind ik dat iets verdient. Wat dacht je van een leuke foto? Ja! Oh! Ja. Zullen we die dan daar zo maken bij de mooie kerstboom? Goed idee. Zoals iedereen een mooie rij kan maken daar, dan maken we daar met iedereen leuke foto's. Ja. En voor degenen die doorgaan, dan zwaaien we gewoon vanaf hier. Nog een hele fijne dag. Dank jullie wel. Doei. Super. Ja, heel goed.